Mooi fort bij Auke Wietse. Goeiedag, kun je hier wat rijden? Ik kan meer prima rijden. Ja. Als je een beetje wat beter op gas, dan wordt het lekker warm, want we gaan net een boilerkop aan boord. Dus het is een beetje professor, maar het gaat prima, hè? Kun je ook goed varen? Nou, nee. Nee, dat leer ik om mijn man hoor. Nee. Oh, wat dan? Nou, dat zo'n rubberboordje zo misschien nog in. Maar nee, dit is mijn eerste grut. Ja, dan hebben we de heer des huizes. Ja, vertrouw je dat een vrouw les krijgt? Wat nou maar net. Nee? Nee, dat wil goede matroos, maar varen wat nou maar net. Heel al naar Jennewaard. Nou, lees je dat eens uit. Ja, dat was een mooi plekje, hè? Ja, ik ben maar graag lezen. Maar op een gegeven moment heet het misschien dat ik wel zien, dan zit je hier wat verder voor. Maar juist er in Horen geweest. En beleef je ook leuke dingen met toeristen, dat die wat, dat je net weten hier en wat gekke rare dingen. Dat is gewoon lezen maar, en dat is het mooiste, hè? Dat misgeet. Ja, dat is net leuk zelf, maar dat is wel mooi om naar te zien. Ja, we gaan nu een onderbroken vakantie gehad, omdat mevrouw werken moest. Ja. Dit is bij de laatste week dat we voor het binnen zijn. Ja. Ja, en ben je ook dan extra van dat je vrouw er net is en dan weet je net hoe het je thuis komt met, of ben je er wel alleen nog? Nee, dan ga ik naar huis. Je kunt er wel koffie zetten. Nee, dat weet ik net hoe het maakt. Dat ligt gewoon een vrouw voor. Nou, nog welke dagen nog. Nou, ik zei dank u wel.